You're from here? I welcome episode. I drone for fun. Mama lama yan na it is not. Wala ke stress sa inyo. Oh. Okay, sorry to. We zijn bij u omdat u toch wel een grote bijdrage heeft geleverd binnen de buurt wat onderwijs aangaat. Ik moet u zeggen dat al die kinderen die u opgeleid heeft, universitair en hoger geschoold zijn. En wanneer we de laatste tijd zo een beetje lopen, de familie Mohan, dus dat zijn Mohan en hij is Barossa. Dat is ook Mohan. Barossa! Hebben we toch wel geleden Mijn broer. We hebben gemeen en de spraakjes zijn je voor. Meer heeft een te grote bijdrage geleverd. Dat mijn kinderen en kindskinderen van iedereen toch wel wat in de maatschappij is geworden. Gemma. Gemma is specialist in Nederland. Nooit en heb je Albu. Ja, die is. De andere ken ik niet als zodanig. Maar mijn dochter, de oudste Maya, heeft in jouw klas wel gezien. Ja, de andere had ik in de zesde klas gehad. En mevrouw zei me vandaag, juffrouw Meijer, zodra ze me zag, zei ze, die kinderen hebben niets van jou. Dus alles van die vader. Ze kan zich heugen, altijd. Maar anyhow, we hebben het gemeen. Van mijn klein verband. We zijn met 6 jongens, 5, en we hebben wat voor u toch wel gebracht. We hopen dat u 30 dagen kapot maakt. Maar de waardering, dat is belangrijk, die wij u gegeven hebben. We hopen dat andere buurtbewoners toch wel dit zien, ook toch wel een stapje maken. Want u bent onvergetelijk. U bent onvergetelijk in de buurt. Uw bijdrage kan me nog heugen. Ik zat in de 6e klas. En ik kreeg altijd een tikje, maar ik was ondeugend, Maar, ik mag wel zeggen, de gelukkigste jaren van mijn leven, in mijn loopbaan, heb ik op de wensen doorgebracht. Ja. En ik moet wel zeggen, niet omdat jullie hier zijn, die Mohans waren hele flinke kinderen. Deze was ondeugend, maar hij werkte wel. En ik mocht hem wel schatten. Wie van ons krijgt de meeste goed tekens? Het was een weddenschap van zo heb je me niet. En ze hebben altijd goed gefunctioneerd. En het waren hele flinke kinderen. En we hebben hier thuis ook altijd moeten horen. Neem een voorbeeld aan die Mohans. Ja, maar je moet ook zeggen, destijds waren het helemaal beeldjes. En wat je in de televisie, dat was nauwelijks een kleine radio. En ze concentreerden zich echt op hun studie. En het ging heel goed. En waren de ouders dat ik alle medewerking. Ik ben nooit aanvaring komen met ouders. En op de oudermorgen op middag waren ze allemaal aanwezig. Het was altijd gezellig. Ik heb met plezier gewerkt op de wenselschool. Veel plezier. En al die Mohans, ik zeg je, het zijn hele flink. Satis is vrouwenarts, hè? Ja. Ik had nooit kunnen denken dat Satis vrouwenarts was. Hij was zo verlegen. Deze jongen moet niets van meisjes hebben. En toen ik hoorde, Satis is vrouwenarts. Weet je wat ik hoorde? Ik heb ook vaker gezegd, want hij werkt samen met mijn neef, Jimmy Bean. Ze werken samen. En ik heb gezegd, jongen, jij vrouwenarts? Nou, dat heb ik niet durven dromen, hoor. Maar het waren flink. En heb je Gemma, die werkte als arts in de populatie. Zijn specialisten nu in Nederland. Ja, en die inspecteur, ik had een hele goede band met hem. Die is in ja, mijn broer. Ja, als het elkaar tegenkwam, was het altijd heel hartelijk. Heel hartelijk. En helaas is Primo, je vriend. Hij is er. Prem Pranera. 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 Prem
Hij was van Sharda. Sharda. Maar kortom, we zijn met ons zessen en we hebben gemeend u toch wel te bezoeken, want we hadden jaren niet gezien. Vroeger konden we u nog over de weg zien lopen met drie zwaarden. We letten daar op. Ik breng je over. Ja, ja, ja. 24 juli is 85. Ja, ja. En we hebben woensdag besloten om dit. Vorig week woensdag. Heb ik u gebeld? Vorig week. En het is gearrangeerd. En soms zijn we hier. Dat is de meerdere u. Ik ben zeer verrast en vereerd. We vergeten die middaglessen van u niet, hè? Nee, ja, van Rodeo, hè? Rodeo. Ja, daarover spraken we. Hè. In die tijd was u ander mens in het onderwijs. Tegenwoordig is het alleen maar. Die middaglessen waren we gestopt bij. Die middaglessen waren bedoeld voor mijn kinderen in de zesde klas. Wat gebeurde er? Die kinderen van de Themerschool, van de Oranje School, die kwamen daar. Dat ik een grotere klas had, dat ik 's morgens had. En wat deed ik? Als ik zeg, komen jullie om 5:30? Dan hoorde ik zeg om 4:00 als stoeien op het terf. Dan zeg ik, hé, dan moet ik me haast om te gaan, want ze kwamen op de stoeien. Dat is maar het is echt een gelukkige tijd voor me geweest. Ik heb er niets naast van overgehouden. Ik denk altijd met veel plezier terug aan die tijd. Nu ook de gelukkig van mijn dochters Maya, Sankita. Oh, geweldig. Ja, Raadje. Ja, inspecteur van politie. Ja, ja. Haar zoon is in uw voetsporen getreden, want hij wordt straks. Agentenpolitie eerste klasse. Ja, ja, ja. Gesprek. Ja. Nou, ik ben gepensioneerd. Ik kan niet al 6 jaar. Ik nog wat in die meisjes. Nederland. De ene is apotheker, de andere is tandarts en de andere is driemaal master in Nederland. Ja, maar ze zijn nog getrouwd, alle drie, hè? Mooi man. Hoe gaat het u vooral? Smaakt het goed. Maar goed, dat was het. We zijn blij dat we u toch gezien hebben. Een kleine waarde. Ik ben dankbaar en vereerd met het bezoek. Eerlijk gezegd hoor, ik had het niet verwacht. Jij die me zei, hé. Goed, dat is een verrassing hoor. Ja, echt. Waarom? Goed, je vrouw. Ja, goed. Film het goed. Ja, oké. Ja, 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 ja,